Coronamaatregelen hebben grote gevolgen voor Zeeland. Het is maandag 16 maart. Dit is Zeeland Nu. Scholen vangen op en geven thuisles. Horeca vreest voor verlenging maatregelen. En Zeeuwen werken thuis of schieten te hulp. Goedenavond. Er zijn nog eens 2 Zeeuwen positief getest op het coronavirus. Het totaal aantal bekende besmettingen komt hiermee uit op 21. Het gaat om een persoon uit Oost-Soerburg en iemand uit Sas van Gent. En die laatste ligt in het ziekenhuis. En door de gisteren afgekondigde maatregelen om de verspreiding van het coronavirus tegen te gaan, was het rustig op straat en op de schoolpleinen. En waar de ene school alleen nog maar kinderen opvangt van ouders die een vitaal beroep hebben, richt de ander zich al volledig op het thuisonderwijs. Het is een vreemde situatie wat er nu om ons heen gebeurt. Voor de kinderen is het ook bijzonder natuurlijk, want ze zitten thuis. En voor de leerkrachten ook, want het zijn in één keer lege klassen. Wat komt u nou doen? Ik kom mijn zoontje hier toch naar school brengen. Waarom? Ja, maar ik werk in de vitale sector, in de energie werk ik. Dus ik moet... En uw zoontje mag dan gewoon op school zijn? Ja, dan hebben ze hier een programma bedacht denk ik en dan gaat hij toch naar school toe. We gaan als team we nu kijken van hoe we het thuisonderwijs gaan invullen. En wij zullen daar waarschijnlijk woensdagavond met ouders over communiceren. Maar waar ze thuisonderwijs wel al hebben opgestart is op de Prinses Irene School in Goes. Nu ga ik zorgen dat ik dit weg ga vegen. Dan ga ik 5 tot en met 8 opschrijven. Ik zie dat Julia nog even iets aan het typen is. En meester, komt er nog wat? We hebben vrijdag eigenlijk gelijk alles geregeld. En van groep 7 en 8 hebben de kinderen werk meegekregen. Want we hadden verwacht dat de scholen zouden gaan sluiten deze week. Dus we hebben eigenlijk de kinderen al uitgelegd hoe het werkte. Hoe je in Google Hangouts samen tot een videogesprek kan komen. Nou, het was op het begin even wennen. Maar ja, dat is alles wat nieuw is. En het is natuurlijk een gekke situatie. Maar tot nu toe gaat het heel goed. De kinderen nemen de online lessen serieus en zijn blij met deze oplossing. Want anders moet je het in een paar weken ook weer die lessen volgen van die 3 weken. En dan is het ook niet meer fijn in de klas, omdat je dan zoveel moet gaan doen in die paar weken dan nog voor de meivakantie. Voor nu krijgen alleen de leerlingen van de bovenbouw van de Prinses Irene School les op deze manier. De leerkrachten van de andere groepen zijn aan het kijken of ze dit ook in de onderbouw kunnen toepassen. Het is toch anders schrijven dan altijd op het digibord. Voor de horeca zijn het ook barre tijden. Want nu na lange tijd de zon weer meer begint te schijnen en het lente begint te worden, blijven de terrassen leeg. En dat is zeker nog zo'n 3 weken. En dat heeft desastreuze gevolgen. Zeeland kent relatief veel horeca en daar komt de klap hard aan. Zoals bij deze ondernemer in Goes. Op mooie dagen zit zijn restaurant met indoor speeltuin flink gevuld. Maar nu wordt er vooral schoongemaakt. Het is wel heel lastig allemaal om alles georganiseerd te krijgen. Want je zit natuurlijk ook met je vaste lasten die doorgaan en met personeelskosten die ook door blijven lopen. En ja, je hebt ook nog een voorraad waar je ook niet te veel aan weg wil gooien. De marges in de horeca zijn klein en veel ondernemers hebben niet veel vet op de botten. En daarom kan deze sluiting voor veel ondernemers grote problemen opleveren. Ik denk dat we heel erg voorzichtig moeten zijn met het noemen van bedragen. Maar als je kijkt naar de bedrijven op het strand, zoals we hier nu staan vanmiddag, dan gaat het om duizenden euro's die je per dag mist. Ook bij de Vier Linden in Goes kostte de perikelen rondom corona veel geld. Afgelopen donderdag maakte de overheid natuurlijk bekend dat de capaciteit tot 100 werd beperkt. Dus dat moeten ze ook opvolgen. Maar dat had wel tot gevolg dat binnen 24 uur na bekendmaking er al bijna voor 33.000 euro was geannuleerd in 24 uur. Dus dat was heel erg schokkend eigenlijk. En dan tel je eigenlijk nog de losse gasten die zo binnenkomen lopen en de speeltuinbezoekers nog niet eens mee. De Zeeuwse afdeling van de Koninklijke Horeca Nederland vreest ervoor dat de sluiting over 3 weken verlengd wordt. Ik hoop van niet. En dat hopen mijn ondernemers ook niet. En ik weet zeker dat heel Nederland dat niet hoopt. Maar we moeten reëel zijn. En het zou mij niet verbazen dat we het straks over de Pasen heen gaan tillen. En dan is het leed echt niet overzien. Want dan missen we een belangrijke vakantieperiode voor België en Duitsland. De huidige sluiting duurt sowieso tot en met 6 april. Waar de een noodgedwongen met de armen over elkaar moet zitten, draaien de medewerkers van de veiligheidsregio Zeeland overuren.
Continu is er een team aan de slag om de genomen maatregelen te coördineren. Ze informeren het publiek, maar controleren ook of horecazaken zich aan de verplichte sluiting houden. De handhaving bijvoorbeeld zit ook bij de gemeenten. Dus wij gaan dan controleren of iedereen er zich aan houdt. Dat doen we nog op dit moment met zachte hand, want er is ook een overgangstijd nodig. Maar waar we vooral op wijzen is, mensen, het gaat erom geen sociaal contact. Dat is de enige manier om het virus in te perken. Volgens Jan Lonink moeten we ons niet blind staren op het aantal geregistreerde besmettingen dat dagelijks bekend wordt gemaakt. Die cijfers zeggen lang niet alles meer. Ja, niet iedereen wordt meer getest. Er wordt door huisartsen gezegd, u hebt wellicht het virus, maar u bent niet in de grote risicogroep omdat u geen ziekte heeft. Dus we hebben geen beeld meer. We weten zeker dat er veel meer ziektegevallen zijn dan er nu naar buiten gebracht worden. Of er nog strengere maatregelen komen vanuit de overheid, hebben we volgens de voorzitter van de Veiligheidsregio Zeeland deels in eigen hand. Vooralsnog hopen we dat vooral het eigen verstand, vermijd sociaal contact, ga geen vergaderingen in als die nodig is. Dat is belangrijk. En let op je medemens, let op de kwetsbare mensen. Volgens commissaris van de Koning Han Polman bevinden we ons in een bijzondere situatie die we nog nooit hebben meegemaakt. Dat zegt Polman in een toespraak waarin hij zich richt tot de Zeeuwen om ze een hart onder de riem te steken nu de provincie in de greep is van het virus. We bevinden ons allemaal in een zeer bijzondere situatie. Dit hebben we eigenlijk nog nooit meegemaakt. Ik constateer dat in Zeeland de veiligheidsregio, de gezamenlijke burgemeesters ontzettend goed werk doen. Stemmen goed met elkaar af, overleggen, nemen verantwoordelijkheid. Maar de komende tijd is het ook belangrijk dat wij onderling, individueel en samen onze verantwoordelijkheid nemen. Dat geldt voor ons allemaal. En ik zie dat de belangrijkste processen in Zeeland ook gewoon doorlopen. Belangrijk, al die mensen die zich in de zorg inzetten. De formele lijnen in de zorg, maar ook iedereen die elkaar helpt en thuis naar elkaar omziet. Dat is wezenlijk. Maar ook het voedsel, de logistiek, een aantal belangrijke processen in onze provincie, die gaan natuurlijk gewoon door. En het allerbelangrijkste daarin is misschien wel dat wij laten zien waar wij Zeeuwen sterk in zijn. En dat is omzien naar elkaar. Dat wens ik u toe. 85% minder reizigers in de spits. Buurtbussen rijden niet meer. Bioscopen zijn gesloten. En bij de tandarts kan je alleen nog maar terecht voor een spoedbehandeling. En het was zo rustig op straat dat het wel zondagmorgen 8 uur leek. En bij mij in de studio Ellen Nieuwshuizen van onze online redactie. Je hebt een live vlog bijgehouden over alle ontwikkelingen. En daaruit bleek dat de Zeeuwen massaal gehoor hebben gegeven om thuis te werken. Ja, dat lijkt wel het geval. Ze zaten in ieder geval ook op Facebook, want daar hebben wij een oproepje gedaan van goh, hoe zit jij er nou bij? Nou, je ziet mensen die alleen aan het werk zijn. Er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die met hun kinderen samen thuis zitten. Dus die moeten natuurlijk ook hun werk daar rond proberen te doen om dat te combineren. En dan zijn er natuurlijk ook nog de cats of Instagram. Ik denk dat heel veel katten toch wel dolgelukkig zijn op dit moment. En die positioneren zich ook op hun laptop of op de schoot van hun baasje. En ja, voor sommige mensen verandert het werk thuis eigenlijk niet zo. Nee, want er moet natuurlijk ook gewoon nog eens gestreken worden. Al met al best ingrijpend die maatregelen, maar er waren ook nog leuke dingen. Ja, een mooi voorbeeld is bijvoorbeeld de studentenvereniging in Vlissingen. Die studenten hebben gezegd, ja, wij kunnen nu niet naar school. Wat kunnen we dan wel doen? We kunnen andere mensen helpen. Dus die hebben een Facebookpagina opgericht. En die Facebookpagina, daar kunnen mensen hulp vragen, maar bijvoorbeeld ook hulp bieden. En dat zijn bijvoorbeeld oproepjes als, ik heb kinderoppas nodig komende donderdag. Of het kunnen ook aanbiedingen zijn van, ik heb een auto, ik woon in Oosterland, kan ik misschien iemand een lift geven? En dan zijn er natuurlijk ook nog restaurants, we hoorden het natuurlijk al even, het is allemaal heel vervelend. Maar er zijn restaurants die er ook nog een positieve draai aan geven. Zo is er eentje in Sluis die zegt van, wij gaan morgen gratis soep naar oudere mensen brengen. Er is een restaurant in Middelburg, ze hebben tegen hun medewerkers gezegd van, ga maar vrijwilligerswerk doen. En dan is er nog een snackbar in Middelburg. Die hebben vandaag hun aardappels naar de voedselbank gebracht. Ja, het is gewoon finesse, hè? Kijken wat we over hebben en kijken wat we kunnen gaan verdelen onder de voedselbank. Mensen hebben het hard nodig. Nou, ik denk dat ik zelf nog zo'n 300 kilo aardappels heb. Ik heb van verschillende horecagelegenheden sla gekregen van de scholen, fruit, van klanten die eten zijn komen brengen. Ja, daar zijn we heel blij mee natuurlijk.
En dan nog iets voor de mensen die hun sportclub enorm missen. De stichting Hulst voor elkaar die zet vanaf morgen iedere dag een sportles online. Het is eigenlijk natuurlijk vooral bedoeld voor kinderen die hun gym moeten missen. Maar ja, wij volwassenen kunnen daar ook best wel gebruik van maken. Zeker. Ellen, dankjewel. En het laatste nieuws rondom het coronavirus is te lezen in ons livelog op onze app en op onze site omroepzeeland.nl. Het begon vandaag al aardig op lente te lijken met een paar wolken, maar vooral zon en een graad of 13. Vannacht is er kans op mistbanken en morgen is het opnieuw zonnig met mogelijk 15 graden. Eigenlijk was het de bedoeling om met heel veel vrijwilligers dit weekend zwerfafval op te ruimen langs de Schelde. Maar zoals zoveel evenementen werd ook de opruimactie Schone Schelde afgelast. Toch lieten een paar mensen zich niet tegenhouden. Dit is afval waar ik echt een beetje verdrietig van word. Ja. Omdat dit bakjes zijn die je gebruikt voor sandwiches, friet, whatever. Vogels die zijn aan het pikken en dat komt in hun maag terecht. En als dat zo'n sliertje is, dan overleeft hij het niet echt. Dat dus zometeen en ondanks alles voor nu nog een fijne avond.